Juist de morgen ben ik even te Jan geweest, hier vlak in de buurt. En nou, daar kwamen 12, die kwamen omvliegen. En die kon knap uitzien, dus die hier ik ben. Nou ja, ik moet lekker eten. En dan kom ik thuis met een peganzen en dan verwerk je die. Ja, dat is een totale plaatsje, dat is, ja, daar kan ik wel echt van genieten. Ja, vroeger dan donker is net zo volle mond met vlees. En toen op een gegeven moment ben ik hier naar Zeeland geweest, op een reis. En dan kwamen kennissen in. En met het vlees van de regen wat ze daar zitten, dan maken ik hamburgers en worsten van. En toen dacht ik dat wil ik kennen. En nou, zoals Bart, die wil me daar wel graag bij helpen. Die zei bliksem maar gehakt, dat is anders net te fretten. Daar ken ik wel wat van mooi, dus daar hebben we er een keer sausijzenbroodjes van maken. Wat Bart dan. Dat is meer het kookwonder. Oh ja, ik vind dat wel leuk om eten bezig te wezen. En sausijzenbroodjes ervan maken, nou dat vind eigenlijk best wel lekker. Dus ja. En toen hebben we zo van, nou, kunnen we er een lekkere hamburger van maken, of een wusje, of een grillwurst, wat ik kennen. En wanneer het uitkomt, dan maak je er wat lekkers van. Zo nou hamburgers maken, ik denk een stuk of 80. Ik werk bij een waterbouwbedrijf en dit is puur mijn hobby. Wat wetterbouw, wat was dan? Ik maak van nou het water, ja, oeverbeschermingen, stijgers. Ja, wat hoor als... Dat is heel wat oors, ja. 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 Maar ik ben altijd wel in de natuur, dus altijd boeten. Nou, dat is wel echt mijn ding. Dus de 16 hamburgers alweer verleden. Nou, dat is wel vaak zo. Mijn collega's die zeggen van, nou, er zit aan een paar grillworsten. Vroeger zag ik dat ik kok wil worden, maar dat is er net van komen. En dus die is nog voor de klas zijn wat jou staan? Ik jouw wiskunde. Ah, tuurlijk. Nou ja, we zijn met een hobby bezig en op een gegeven moment zouden we moeten eigenlijk toch een naam hebben. Toen er een jongen in het dorp die zei met de Ganzenbroeders. Nou, toen hebben we er even over gediscussieerd, maar zo, dat moet maar wezen. Nou ja, dan hebben we bij Ian hebben we een logo laten maken. En die hebben we op de duren laten. Oh ja? Nou, en, we hebben ook mutsen hier hebben maken. Dus ja, er zijn verschillende in het dorp die nou maar een muts opbrengen van huis. Ja? En stickers en naamkaartjes. Dan wordt het steeds leuker en mooier worden. Dat is het doel een beetje. Hoe hij hem ook al vonden dan? We komen hetzelfde dorp en maten van voetbal. We spelen 4-4, maar in deze hobby komen we ook al wel vinden eigenlijk. Gima is een gek die het echt leuk vinden. Ik heb hem goed te keren. Ja. Oh. Ik wil eens net. Nou, net vaak. Nou, de eerste is Bart die mooi nog wel grazen als hij uitsliepen. Nou, en ik ben altijd van pluk de dooi. Dus had ik dan s'nachts, nou ja, dan breed de joenhand en dan ben ik 11 uur, dan ben ik er eigenlijk wel gekleed voor. Maar dan ben ik eerst wachten tot 12 uur totdat meneer een beetje in leven is. Juist. En zo zit je hem dan s'nachts. Ja, dan bekomen we even. Maar vaak ben ik snel in het altijd makkelijk. En dan nooit zo'n lekkere hamburger dan ben je er weer. Hebben we er nog weer, nou? Hoe zit dat? Nou ja, we halen de mooiste filmpjes er wat uit. We hebben een beetje een lautje kennen. De meeste heerfilmpjes die kennen we haast uit de holen. Ja? Nou, de bekendste nog, hè? Nou. De broeders Douwers en... Nee, hij is nog zo'n man die de bal zo wat, maar die bromers. Ja. Staat al lopen. Ja. Om maar onder rondje naar naar rent. Dus ik een heel mooi brommer kan deze. Knippen. Hako's groothandel. We zijn er wel.
Maar hij heeft al een mooi leven dan net.